Weet je, sommige racistische grappen zijn gewoon leuk. En ik snap niet waarom mensen daar dan zo moeilijk over doen. Ik bedoel, ik discrimineer Job ook. Gewoon om zijn uiterlijk. Om hoe die heeft. Want Job is natuurlijk een... Oh nee, Job is een leuke naam. Job is een leuke naam. Dank je. Nee, dat komt gewoon omdat mijn naam Job is. Mijn en weet naam... je dat ik jou wel voor ben? Want ik kan namelijk al pijlen maken. Want ik heb flint. En dat heb jij niet. Heb je veren dan? Ik heb ook 10 veren. Dus ik kan al 40 pijlen maken, teef. Hé? Hey? En nog een beetje spinnenwebben. En oh, dan is deze jongen binnen hoor. Dan is deze jongen binnen. Stond je buiten dan? Nee, ik stond niet buiten. Vieze snor. En als je denkt dat een grappig grapje is, nou, kun je helemaal oprotten. Oh. Ja, maar je hebt het toch nodig voor de opname? Technisch gezien ben ik nu gewoon in een derde persoon aan het praten. Vind je dat zielig? Ja. Best wel, hè? Ja. Wat is eigenlijk het niveau van deze video? Of van deze serie? Laag. Heel laag. Lager als dat wij zijn. En wij zijn best klein. Heel veel mensen weten dat niet, maar wij zijn echt heel klein. Dat weten ze allemaal. Nee, dat weten ze niet. Ja, nu weten ze. Oh, zombie! Zombie! Is dat nou koper? Oh nee, is geen koper. Is dat koper in Minecraft? Inderdaad, dat is als je een mod hebt. Oh ja, creepers trouwens. Daar moeten we wel een beetje vooruit gaan kijken. Ja, maar... Oh nee, ik heb het bed niet bij me. Tuurlijk. Tuurlijk. Heb ik een bed? Neem ik het niet mee? Moet ik de hele nacht in deze kutcave gaan zitten? Tuurlijk. Tuurlijk. Ja. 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 Ja, het leven. Ja. Toch? Nee. Ja, het leven is gewoon kut. Ja. Flint is op. Dat is ook kut. Oké, Job, wat vind jij leuker? Wat is jouw lievelingsoor in Minecraft? Dat vraag ik ook vaak aan de kijkers. Wat is jouw lievelingsoor in Minecraft? Dat slaat een diamond. Diamond? Ja, maar niet iedereen zegt diamond. Mijn lievelingsoor is namelijk redstone. En lapis lazuli. Want dat is zo nutteloos, net zoals jou. En daarom ben ik ook jouw vriend. Ik hou van nutteloze dingen. Waarom? Ja, gewoon omdat ze nutteloos zijn. Dan voel ik mezelf namelijk heel stoer, want dan weet ik dat ik nuttig ben. En degene met wie ik ben is dan nutteloos. En inderdaad, daar voel ik me goed bij. Laat mij ook mijn ding hebben, ja? Laat mij ook gewoon mijn hobby's hebben. Het is wel creepy. Het is niet creepy. Het is gewoon hoe het is. Ik heb gewoon een 24 pijlen, hè? Met die 24 pijlen kan ik dus gewoon al de anus van de Ender Dragon een aanbij bezorgen. Weet je? Job, die zit hier met een grijntje op zijn gezicht. Zo van, wat? Nee. Wat? Anus, Ender Dragon, wat? Inderdaad, Ender Dragon heeft een anus. Vraag maar aan zijn moeder. Moeder van Ender Dragon? Moeder van Ender Dragon heeft uw zoon een anus. Ja, zeker weten. En er kwam ook eens een keer een jongen met een cap en die heeft hem tegen de anus aangeschoten. Ik was vandaag op school en Job, vertel jij het verhaal eens even in Nederlands en mijn cap. Hoe ik me voelde en over dat orgasme op mijn hoofd. Oh ja. Moet je een beetje hard praten, maar het lukt je wel. Job die... Afgekeurd. Jij afgekeurd. Je zei Nou, grapje. Ga maar. Nee, oké. Okay. Job die zei Nee. Ja, vertel nee, maar. Job die zat zijn kloot met de pet. Nou, eigenlijk ik. En toen werd hij afgepakt. En hij mocht hem wel nog na de les hebben. Maar daar was Job vergeten. En toen miste hij zijn pet. En hij was helemaal met zorgen voor zijn pet. Heb je ook, en ik heb mijn pols opengemaakt. Hij heeft de pols opengemaakt, ja. En nee, ja, daarna begon hij, toen hij zijn pet terug had, begon hij ineens dat het een lichaamsdeel van hem was. Ja, dat is dat zeg en maar... En dat hij ermee sliep. En dat hij hem eigenlijk 24 uur bij zich had. Dat. Dat is zeg maar het gedeelte wat je dan alleen vertelt als je iets mist. En als je het niet mist, dan hou je gewoon je mond erover. Omdat je dan denkt van, oeh, laat ik dit maar nooit gaan vertellen. En ja, ik heb er pittig spijt van. Dat zijn toch echt dingen die ik liever niet had verteld aan Job. En die had hij eigenlijk ook niet hoeven te weten. Ach ja, nu heb ik hem maar gelijk mijn hele collega. Oh, Creeper! Oh! Creeper, nee! Ontploft niet! Oh, nice, ik heb gunpowder. Oh nee, ik heb het niet. Ik heb 4 experience. Hoe sta jij ervoor met experience? Ik heb er 1. Ik heb iron. Ik word depressief. Nee, dat maakt niet uit. Ik word ook depressief. Dat zijn periodes, Job. Ik heb 3 eieren. Heb je er eentje bij laten zetten, dan hou je bek, Job. Zo bedoel ik het niet. Het zou eigenlijk best wel creepy zijn als je 3 ballen had. Heb je daar wel eens over nagedacht? Nee. Ik wel. Dat is gewoon heel normaal als je daar. Dat denk je gewoon. Nee, dat denk je gewoon over naast, jongen. Kom op. Dat is toch normaal? Nee. Jawel, dat is wel normaal. Oké. Okay. Mensen, is het normaal dat als je over jongen fantaseert over 3 ballen hebt, dat is toch vet? Ik bedoel, ja. Dat ga ik laten doen met mijn YouTube geld. Dat weet je, oh kut, heb ik het verteld. Jammer. Nou ja, weet je mensen, ik ga met mijn YouTube geld een extra bal erbij laten zetten. Job gaat mee? Nee. Jawel, jij gaat toch mee? Nee, maar jij zei dat je anus ging bleken. Ja, ook. Dat doe ik met Rick van Serpent Gameplay. Ja, inderdaad. Dat heb ik met hem besproken en hij vond het goed. Nou ja, tenminste, Jules.
snap nog steeds niet waarom die zo nodig voor uploaden op YouTube, maar dat mocht. Ik ben het ermee eens, oké? Okay? Dus laat mij nou ook gewoon mijn dingen hebben, ja? Alsof ik mijn leven zo had gewild. Sommige mensen beginnen echt heel erg raar te praten als ze moeten huilen. Ken je dat? Ja, dan gaan ze. Of sommige mensen die lach huilen. Ken je dat ook? Ja. Ja, nee. Je moet toch CTR Alt en dan F3 bij jou? CTR Alt en dan F3? Wat gebeurt er dan? Ja, dan krijg je de coördinaten tegelijk. Nee, doe maar niet, want dan gaat hij echt helemaal trippen. Ja, maar ik wil de coördinaten weten. Dat hoef je niet te weten. Jawel, want ik wil op 11. Ja, maar dan moet je gewoon. Nee, je moet gewoon tot het bedrock gaan. En dan moet je gewoon. Als het bedrock zit, is het namelijk 6. En dan moet je gewoon 5 naar boven met blokjes. Oh, dus jij pakt ook even hetzelfde call wat ik pak. Dus jij denkt, oh, Job, die zit bij het call. Laat ik het ook maar gelijk gaan doen. Want ja, YOLO, weet je wel. Nee, ik zei helemaal geen YOLO. Nee, je zei geen YOLO, maar dat dacht je wel. Godverdomme. Klote kind. Kijk, check OBS heel even of die nog wel opneemt. Ik ben er toch wel een beetje bang voor. Hij neemt nog op. Oké, klik maar weer. Niet helemaal weg, maar ga ik ook even doen. Maar hij neemt die ook nog op. Kijk hoe leuk het leven is. Ik heb op kruisje gedrukt. Oh, dan ben je echt een eikel als je dat hebt gedaan. Hé, hey, je hebt redstone. Dan kun je sticky pistons mee maken. Waarom zou ik dat willen, joh? Ja, dat weet ik toch niet. Misschien kun je dan een bepaalde zombieval maken. Waarom ja, zou weet ik dat willen, joh? Ja, dat hoef je niet te willen. Het zou kunnen. Het is mogelijk. Je moet de mogelijkheden in het leven aanvaarden. En ervoor gaan. Wie niet waagt, wie niet wint. Wie niet waagt, die blijft maagd. Ken je ze niet? Nou, en dan is er weer zo'n ongemakkelijke stilte. Tuurlijk. Meneer Job, die wil weer zo'n ongemakkelijke stilte. Want ja, dan moet de video weer geknipt worden. Want dan moet die stilte eruit en dan moet ik me weer gaan schamen. En dan gaan de kijkers aan mij vragen van Job, waarom was er een knipsel? Dan zeg ik, ja, dat knipsel, dan krijgt Job een hartinfarct. Maar nee, Job's hartinfarct. Ja, dan gaat Job in de comments zeggen van nee, dat had ik niet. Ik ben nog jong. En dan moet ik natuurlijk weer erbij gaan lullen dat jij gewoon een bepaalde ziekte hebt waarbij je geboren wordt als 80 jaar. Heb je die film ooit gezien? Nee. Welke film? Dat zo'n jongetje wordt geboren als een 80-jarige. En wanneer die zeg maar ouder wordt, wordt hij eigenlijk jonger. Dus hoe langer die leeft, hoe kleiner die wordt. En uiteindelijk gaat hij dus dood omdat hij te klein is. Dan wordt hij eigenlijk weer een spermazaadje. Wordt hij een baby? Nee, een spermazaadje. Dat kan wel. Nee, maar hoe moet je dan? Dan is hij toch wel heel groot. Ja. Hij wordt geboren als 120-jarige. Echt ziek eng. Nee, dat is echt te veel. Hij is best wel awesome. Ik heb een klein stukje gekeken. Nee, is heel ingewikkeld. Maar het kan toch niet echt nog kopen? Ja, dat kan. Dat kan. Ja, maar hoe wil je godsnaam uit iemand... Ik heb vannacht een rare droom gehad. Heb ik jou verteld, toch? Ja. Maar zeg maar niet op YouTube. Nee, ik denk echt dat we dat niet moeten gaan vertellen. Als ik dat vertel, zou ik dan nog mensen... Oh, kut. Ik moet echt naar mijn bed toe. Oh, mijn god. Nee, maar even serieus. Voor jij die droom, zou dat... Nee, dat is toch gewoon een normale droom? Ik bedoel... Nee. Over de... Waarom die persoon? En waarom een geodriehoek? Ja, maar dat was niet van vandaag. Nee, die van vandaag is eigenlijk nog enger. Nee, die van vandaag is eigenlijk helemaal niet zo heel erg raar. Ja, maar die van gisteren wel. Ik snap niet waarom. Nou ja, denk je dat ik het snap of zo? Ja. Nou, ik vind het nog steeds best wel heel erg creepy hoor. Dat was wel jouw droom. Ja, het is mijn droom. Alsof ik die droom wil. En het is nacht. En oh mijn god, dit is vreselijk. Ik moet echt zo snel mogelijk gaan slapen. Want dit is echt zo'n moment waarbij ik gewoon de hardcore serie al gewoon ga verneuken door dood te gaan. Zonde. Nou, ik vind het nog steeds apart hoor, die droom. Oh. Dat ja, was geen hij is ook apart. Nee, maar ik vind... Nee, het kan ook gewoon normaal zijn. Het is maar net hoe je het ziet. Het hoeft niet apart te zijn. Ik bedoel... Van alle kanten. Gas en lineaal. Het is geodriehoek. Het maakt er niet uit. Ik bedoel, iedereen heeft zijn ding. Dat klinkt echt vies. Nee, dat klinkt niet vies, Job. Je moet de dingen aanvaarden zoals ze zijn. Geodriehoek is gewoon heel normaal. Alleen dat die persoon waarbij ik de borsten moest veranderen in... Oh, kut. Ik ben echt zo dom. Nou, nu kan je net zo goed alles vertellen. Oké, ik droomde dat ik de borsten van een vrouw moest veranderen in een geodriehoek. En ik ben fucking serieus. En ik zei nog tegen die vrouw, waarom? Dat vond ze mooi. Ja? Zonde. Zonde. God, die geeft ronde dingen en dan zeg je van, nee, doe maar geo. Oh, ik voel me daar eigenlijk best nog wel heel erg apart bij. Gast, dit... Oh, kut. Ah, lava. Ging je bijna dood, hè? Ging je bijna dood, hè? Ja, maar ik ga niet dood. Je ging wel bijna dood. Ja, maar ik ga niet dood. Je gaat niet dood, maar je ging wel bijna dood. Ja, maar ik ga niet dood. Wat zei je? Zeg nog eens. Ik ga niet dood. Oké, dan weet ik in ieder geval dat jouw stem wel opgenomen wordt. Ah, misschien denkt OBS van wat een kutstem. Dan neemt hij het niet op. Dat heb ik wel vaker gehoord van mensen. Dat is een soort van bug. Of mensen die dan zeg maar echt een kutstem hebben, zoals jij. Dat neemt OBS soms niet op. Dat vindt, ja, dat zegt het al, kutstem. Snap je? Je bent gewoon een klote kind en je hebt een kutstem.
Ik probeer je eigenlijk nu, je gevoel probeer ik eigenlijk een beetje te verneuken.